Zal ik jou eens wat vertellen? We zijn begonnen, het interview is begonnen. Ik ken me. Blue Smooth Radio. Ralf de Jong. Eindelijk hadden we een keer zover dat het een woensdag in mei... met Blue Smooth Café. En ik heb jou vaker zien spelen. Het maakt niet uit waar jij speelt. Je gaat 100%, hè? Zeker, ja. Ik ben altijd zo goed als je laatste optreden, hè? Dus wil ik altijd... Je kan nooit een steek laten vallen. Je was vol. Of tenminste, je speelde solo. Je laatste LP is met een band. Maar het podium stond toch helemaal vol. 6 gitaren, een bas, 2 klompen. Die klompen die geef ik nog 1 optreden. Ja, die klompen die zijn afgeschreven. Ja, maar dat is iedere keer een paar optredens mee, dan zijn ze weer kapot. Dus ik moet op zoek naar een klompensponsor. Ik heb wel het Kloempke, die heeft het de afgelopen keer gemaakt, dus misschien doen ze het nu ook wel. Ja, dat is in ieder geval mooi geschilderd. Maar even terug te komen op Ralf de Jong. Hoe lang, wanneer is bij jou het bluesvirus geconstateerd? En door wie? Dat is door mezelf geconstateerd. Toen ik jaren 5 was, waar ik aan het luisteren naar de Stones, de Rolling Stones. Dat zijn een Engelse bandje. Hé? Zo weet ik uit wel. Nou. Ik verstond natuurlijk helemaal niks van wat hij allemaal zong, gewoon het Engels. Hey? Maar ik stond te kijken naar die foto's. Ik zei, kijk, ik zei bij mijn eigen. Zo, dat ziet er goed uit. Prachtig. Intrigerend. Allemaal zwart-wit foto's. Ik dacht vroeger ook dat de wereld zwart-wit was, maar dat was het niet. Maar, luisteren. Zat ik als kleuter plaatjes af te draaien. En ik werd helemaal geraakt. Ik zal eens vertellen, want vroeger heb ik ik ben opgegroeid in het Hazenleger. Ja? Het Hazenleger. Daar ben ik hier opgegroeid. En je kent die vrouw wel met die snor? Jenny Hendricks? Ken je die? Oh, ja. Zijn de vrouw met die spul ook met de tanden. Ja? Maar dan denken ze mensen dat het origineel is, maar dat is niet origineel. Want Hazen speelde al heel lang met hun tanden. Kortom. Kortom. Ik denk als we jou bij de Rolling Stones zetten en Mick Jagger zou een dag niet kunnen dat het feilloos overgenomen zou worden. Er zit een beetje diezelfde timbre in, die klank. Alleen, jij maakt de meters niet op het podium, denk ik. Nee. Ik ben toch een heel andere muzikant. Kijk, dit zijn natuurlijk voorbeelden. Maar ik ben ook meer, om het niet gewoon te gaan kopiëren, ben ik gewoon naar hun voorbeelden ook gaan luisteren. En zelf ook naar mij. Naar die oude blues mensen. Dus... ik heb het idee dat in mijn stem nog wat meer blues zit, zou ik maar zeggen. Dat ik ook de blues op een andere manier breng, zeg maar, dan Mick Jagger. Oh, absoluut. Ja. Maar het is tegelijkertijd ook mijn Engelse leraar natuurlijk. Want als kleuter is dat je eerste contact en dat hoor je dan. En, ja. Ik ken dat. Ja. Wij wonen hier aan de Duitse grens. We hebben Duits geleerd van John Wayne. Ja, die inderdaad. Werd want die al die werd films, precies. Ja. Ja, dus Flossen hoog, soms knalt. Ja, precies. Ja. En Bud Spencer. Ja, maar je ziet wel een pak over. En dat klopt ook wel, want de meeste mensen maken de route ook van degene wie ze nu leuk vinden. En ja. Dan gaan ze verder op onderzoek gaan, komen ze op de oude uit. En dat blijft eigenlijk nog steeds zo het geval. Ja. Dus is mijn volgende vraag. Met die redenatie heeft de blues altijd toekomst? Waar zei je, hè? Waar zei je dat de blues toekomst had? Maar ik kan niet meer volgen. Ja. Als mensen altijd op zoek gaan naar waar ze vanaf kwamen, dan had de blues altijd toekomst. Als mensen die het leuk vinden en onderzoek gaan doen? Ja, of moeten ze onderwezen worden? Ja, kijk, je kan de blues natuurlijk op zich afscheiden of zo, maar er zit zoveel blues in de rock'n'roll, zou ik maar zeggen. In de country, in de... Ja, de huidige muziek zit natuurlijk weinig meer, ik bedoel, techno en house, DJ's, zitten daar niet meer in. Het is ook een beetje meer gemaakt door machines. Maar ambachtelijke muziek en zo, daar hoor je al snel een stukje blues terugkomen of zo. Maar dat was ook in de klassieke muziek of zo, dat was ook, snap je, dat was ook allemaal al gemaakt, maar dat werd dan opgevangen op straat. En, weet je, dus valt er eigenlijk niks nieuws meer te maken op een bepaalde manier. En of die ook in het, ja, je kan het dan onderverdelen in genres inderdaad, maar voor de ene blues is voor de andere weer geen blues, zeg maar. Ik had een keer een bluesprogramma en dan had ik voor de grap een Hank Williams nummer afgedraaid, maar toen zei hij van, maar dit is toch geen blues? Ik zei, ja, dat is wel blues, want het is gewoon, iets ander tempo misschien of weet ik wat, maar ja, dat is gewoon, In principe zou een Smart Lab uit de middeleeuwen ook blues zijn.
Ja. Inderdaad, over André Hazes nummer. Voor kleine jongen. Ik ben... Hij was ook dolle blues, dus ik ken ik. Ben vorig jaar met een aantal bluesartiesten in Amsterdam geweest. En die heb ik bij een foto neergezet van Johnny Jordaan en Tante Leen. Ja. Ik zei, dat zijn de Nederlandse bluesgeheten. Nou, maar ja, zo zie ik het ook. Dus ja, ik denk dat het altijd toekomst heeft. Want ik merk ook dat steeds meer jonge bands ook beginnen. En die hebben, houden heel erg weer van die ambachtelijke muziek, zeg maar. Gewoon live spelen. Dat is altijd anders dan een plaatje opzetten. Dan gebeurt er niets op het podium, dat is mooi. En ik heb het idee... Hij heeft wel een knak gekregen toen met dat rookverbod en met die geluidsoverlast, de wet en zo. Maar dat het toch een beetje terug aan het opkrabbelen is, dat er gewoon weer live circuit bedoel je? Ja, ja, dat het weer een beetje opkomt. Terug. Dat is ook wel, zeker voor beginnende mensen is het moeilijk. Van een hoop zaal-eigenaren zeggen, ja, we komen voor niks spelen, want ik weet ook niet of het druk wordt. Nee. Die leggen het probleem bij de artiest neer. Ja, klopt. Ja. Nou, er zijn heel veel artiesten. Ik bedoel, zo begint ieder artiest, die begint gewoon gratis en je hebt gewoon een andere baan ernaast. En als je geluk hebt of weet ik wat, als het zo moet zijn, dan kan je op een gegeven moment ervan leven. Maar ja, dat is natuurlijk niet vanzelfsprekend. Je doet gewoon, je volgt je vuur, zeg maar, je volgt je waar je zin in hebt. Je maakt gewoon de muziek die je zelf mooi vindt. Nou, en als het wordt opgepikt, dan is het toevallig eigenlijk, ja. Kun je er op dit moment van leven? Ja, ik kan er nu van leven, ja. Ik werd net weer gevraagd op mijn oude baas of ik weer terug kan, want er moesten een hoop wc's aangelegd worden bij Shells in België. Hij zei, kan je weer even terugkomen werken? Ik zei, nee, dank je. Ik heb volgende week 5 optredens. Maar dus wel, ik had wel leuk werk daarnaast ook. Ja. Maar ik ben heel blij dat ik er nu van kan leven, want het ging ten koste van de muziek toch. Maar ik werd druk met de muziek, steeds drukker. En dan dat werk daarnaast de week. Ja, dan was ik in het weekend af en toe zo moe dat ik eigenlijk niet... Ik kon niet meer optreden bijna. Nee, je bent er een tijdje tussenuit geweest, dat was even te veel geworden. Maar te veel hooi ik me vorig jaar. Te veel hooi ik me vorig jaar. Nee, maar af en toe moet je een keer weer schoon schip maken. Ja. Maar ben je nou een betere muzikant of een betere schrijver? Ik ben een... Ik schrijf gewoon terwijl ik muziek maak, zeg maar. Dus in die zin is mijn kwaliteit als muzikant dat ik improviseer. Ik zit gewoon in het moment. Dus ik vertel mijn verhaal van dat moment. Als er een snaar breekt of zo, dan speel ik het nummer op een andere manier. Of, ja. Soms speel ik het wel langzamer of weet ik wat. Ik had nog wel eens wat een stuk bij jou. Ja, vandaag wel. Ja. Ik wist ook al dat die snaren dan vervanging toe waren. Maar ze klonken nog lekker. Ik dacht van nee, vind ik mooi. Maar ik wist al, er gaan vandaag een hoop snaren sneuvelen. Dus dat is ook gebeurd. Ja. Wat was er bij jou weer, de tekst of de muziek? Het is altijd tegelijk. Ja? Ja, ik begin, in die zin is muziek iets eerder. Want dan begin ik gewoon met een soort gevoel, weet je wel. En dan is de opnamerecorder staat aan. Vanavond ook ben ik ook begonnen met 4 nieuwe nummers of 3, weet ik. Ik heb gewoon ter plekke verzonden. Maar niemand heeft dat in de gaten. Tot nu had ik beter niet kunnen zeggen. Maar, je moet ze nog een naam geven. Ja, je moet ze nog een naam geven. Maar dat is gewoon, omdat het nu ook kan. Het wordt, publiek luistert lekker. Hè? Je kon rustig beginnen, een beetje opbouwen met een climax. En ik vond het ook leuk omdat het opgenomen werd. Anders... heb ik weer dezelfde nummers die ik al een keer heb opgenomen, weet ik wat. Dus ik dacht van nou, mooi. Dat zeggen we ook altijd. Ja. Doe de dingen die je nog niet opgenomen hebt. Of probeer eens wat uit, improviseer. Ja. Maak eens wat gek. Ja, maar inderdaad, de tekst komt dan ook tegelijk, zeg maar. Soms moet die nog een beetje ver vermaakt worden. Maar bij de meeste nummers schrijf ik gewoon in 3 minuten. Ja. En is de tekst ook meteen klaar en dan verandert ook niks meer aan. Nee, dus als jij, dan moet je wel het geluk hebben dat je het opgenomen hebt. Als het niet is opgenomen, is het weg. Ja, dan vergeet je het ook. Oh, die zijn er zat. Maar dan denk ik wel, als het terug moet, komt het ooit wel weer terug. Maar meestal komt het nooit meer terug. Maar ja, dit is dan maar zo. Ik probeer het altijd op te nemen, maar ja, dat kan niet altijd. Nee. Het heeft je inmiddels, volgens mij, je 5e cd, nu uit? Ja, ik heb er veel meer, joh. Je bent ook met de Crazy Hearts, met de band, precies, heb je nog een aantal gemaakt? Ik was natuurlijk al cd's aan het maken voordat ik bekend werd. Dat doe je dan voor jezelf eigenlijk. Dus ik heb nog heel veel nummers liggen. En ik heb sinds 2004 ben ik cd's gaan uitgeven, zeg maar. Of sinds 2000 eigenlijk. Ja. Dus toen heb ik er tot 2004 wel 6 gemaakt, denk ik, of zo. En daarna heb ik er, tenminste in die periode van 99 tot 2004, zeg maar, heb ik er 6 gemaakt. En daarna heb ik er, sinds die tijd heb ik er een stuk of 7 gemaakt, denk ik, of zo. Je hebt een aantal met de band. De Crazy Hearts, bestaat die nog wel? Of vind je het praktisch om op solo te spelen nu? Nee, ik leef ervan, van de muziek, zeg maar.
Dus ik heb ook de keuze gemaakt om gewoon optredens met de band te doen als ik de jongens goed kan betalen. En anders doe ik gewoon solo optreden. En dan dat is gewoon de basis, zeg maar. En, ja. Maar met de band komt steeds meer optredens. Dus ik had nu bij de Wereldwijd Door gespeeld en bij Voetbal International weer een keer. En bij Wereldwijd Door was ook de tweede keer. En dan merk ik toch dat het een beetje meer opgepikt wordt. Dat mensen dan weer zien, nieuwe mensen komen op optredens af. Ja, dat was in ieder geval nog wel een vraag. Want ik heb een artikel gelezen dat van een aantal bands die bij de Wereldwijd Door gespeeld het toch eigenlijk niet eruit kwam wat ze ervan gehoopt hadden, laat ik het zo zeggen. Ja, bij mij wel. Ja, het stroomde meteen binnen met mensen die cd willen bestellen. En alles gaat via mijn website, dus mensen kunnen gewoon een mail sturen en dan komt het binnen. Ook met boekingen en zo, festivals. Dus nee, dat gaat heel goed, joh. Ik zat er meteen, de dag daarna moest ik in Groningen spelen, nou heel het café. Ik belde helemaal uit meteen, ja. En wie zou in die zin iedere week bij de Wereld Door moeten zitten, maar dat heb ik nog niet voor elkaar. Een huisband, ja, het is maar een minuutje, hè? Ja, nou, maar die minuut is perfect. Voor mij helemaal goed. Ik zou iedere week wel even langs willen komen. Oh, het... Leg je sowieso geen windeieren, want je hebt nou inmiddels twee keer meegedaan bij de Blues Challenge. Ja. En die ook gewonnen, dus dat gaf jou het recht om in Memphis mee te doen met de internationale Blues Challenge. Ja. Zou je daar nog een derde keer aan mee willen doen? Of denk je nou van, ben er nou twee keer geweest, ik heb nou toch wel een heleboel contacten opgedaan? Ja, ik moet eerlijk toegeven dat ik meteen, toen het dit jaar met die band zo goed bij elkaar kwam, dat ik dacht van, nu wil ik met die band naar Amerika, want nu wil ik eventjes zorgen dat we daar gewoon in de finale kunnen staan en wat verder komen. Maar ik heb toch het idee dat het niet zoveel vrucht afwerpt voor in Nederland. Zeg maar, met band kan je dan nog in Europa meedoen, hè? Daar heb je dan meer aan. Maar ik had ook zoiets van, ik heb nu veel promo's gedaan en zo. En het loopt nu gewoon lekker. Ik dacht van, laat ik gewoon even nu pas op de plaats maken. Als het in de toekomst ooit slecht zou gaan, zeg maar. Ik zou weinig boeken krijgen of zo. Dan kan ik altijd meedoen. Om te promoten en om mezelf te laten zien en zo. Maar die band die ik nu heb is zo lekker. Maar ja, ik sta op een aantal festivals sta ik al. En ik denk dat ik ben nu bezig met een mooie live album van die nieuwe band. Met de nieuwe versies van nummers. Een dubbel album wordt het. Nou, dus het wordt hartstikke mooi. Dus ik denk dat er genoeg in de lucht hangt al. Dus in die zin denk ik van, nou, het is zo'n grote investering naar Memphis gaan en zo. Het kost een hoop geld. En ook optredens moet je blokken. Hè? Dan kan je niet optreden voor geld, zeg maar. Want het moet allemaal gratis natuurlijk. Maar dat kost je dan in een weekend ook drie optredens, hè, zou ik maar zeggen. Ja, en ik las ook in een ander interview dat als de jury pizza's aangeleverd krijgt, dat je op dat moment gejureerd zou moeten worden. Dat je hangt. Ja, precies. Ja, en ik moet ook eerlijk toegeven dat ik niet zo in mijn kracht was. Dus op een of andere manier werkt het voor mij niet zo goed wedstrijden, zeg maar. Nee, zoals ik je net hoorde praten, zeg van, ja, je bent echt iemand die voor de wedstrijd gaat, maar dat blijkt dan allemaal. Nee, maar ik wil dan ook, inderdaad, ben ik veel te serieus, snap je? Ik kwam daar ook, ik had zoiets van, ik heb geïnvesteerd en zo. Ik wil gewoon, vorige keer was ik in de halve finale gekomen, ik dacht van, ik wil in de finale komen, weet je. Dat is sowieso de instelling als je daar naartoe gaat, precies, toch? Ja, precies. Maar ik bedoel je, het is gewoon zo. Ik vond het maar een tegenvaller. Ja, maar je zit in Memphis, je kunt spareribs eten. Spelletjes kan ik heel goed tegen mijn verlies en zo, maar nu had ik echt zoiets van, verdomme. Nou ja, fuck, waarom heb ik niet beter gespeeld? Dat had ik. Nou goed, dat ligt aan jezelf, dat scheelt dan ook. Ja, zo zie ik het, ja. Het ligt aan mezelf. Ik kwam niet los. Ik kwam niet lekker, helemaal lekker, zoals ik het bij een optreden kan doen. Maar ja, dan begin je meestal een beetje rustig. En dan heb je, net als op Moulin Blues, dan heb je de tweede set en dan kom je lekker in de climax. Maar daar moet het dan in. Ja, maar er staan er 2000 mensen nog in die zin. Ja, precies. Ja, en nu moet het dan inderdaad met zo'n wedstrijd. En dan mag je geen koffers spelen, je mag ook geen ballad spelen. Ik speel graag ook een ballad van mezelf, want dat is dan weer geen blues zogenaamd. De bluesgehalte moet ook zijn. En dan zit je op zo'n verkeerde manier naar je eigen muziek te kijken. Ja, omdat je toch al die factoren tellen allemaal mee natuurlijk. Dus ja. Dat is wel interessant. Ja. Ik heb jou nou wel aan het werk gezien. En als je op het podium zit, dan lijk je in een hele eigen wereld te vertoeven. Op het podium. Op het podium, dan zit je, ik weet niet waar je in welke wolk je zit drijft, maar je hebt er de grootste plezier in en het is alleen maar ten goede van de blues. En als ik jou nu spreek, heb jij ontzettend goed je zaakjes op orde en weet je waar jij van plan bent en weet jij waar je voor staat. Ja. Financieel gezien, technisch gezien, maar ook hoe dingen. Zeker, wat, ja. Wat is je grootste droom binnen nu en in 5 jaar met muzikaal te bereiken?
ergens spelen of met iemand of 100.000 cd's verkopen. Ja, wat ik heel graag wil is gewoon, altijd belangrijk is voor mij, is gewoon een mooie plaat maken weer. Hè, ik heb alweer nummers liggen en zo, ik wil graag weer een hele mooie plaat maken, dat vind ik gewoon heel fijn om te doen. Ook, het is ook blijvend zijn ook weer, dan heb je echt even gefocust, heb je weer een aantal nummers. Dus echt je kindje? Ja, zo is dat. Ja, zeker. En verder zou ik het mooi vinden om bijvoorbeeld met een Rob Koning of iemand, weet je, die tours in Duitsland organiseert, om in Duitsland een keer te gaan toeren. Gewoon 3 weken of zo. En zodat ik ieder jaar even terug kan, snap je? Dat ik ook in Duitsland gewoon even terecht kan. En ja, lijkt me wel leuk. En eventueel, mocht jij nog connectie hebben met Jules Holland, doe hem dan de groeten. Ja. Nou, als je daar 45 minuten special krijgt, alle C-Steve, daar doe je zeker op. Daar doe ik op, ja. Ja. Nee, maar je hoeft maar 1 nummer daar te spelen. Maar stel je voor, dus, want in Engeland is het niet zo fijn op, optredens te doen vaak, weet je wel. Slecht betaald, slechte condities, weet ik het allemaal. Maar je moet wel ergens daar in de buurt komen. Op een of andere manier moet je in de aandacht komen van, dat, van die boekers van Jules Holland. Want volgens mij kan ik daar met mijn klompen, weet je wel. Dat zijn dan klompen, maar die zijn dan toevallig grappig. Kan ik daar heel goed even terecht. Dat gevoel heb ik gewoon. Dat weet ik wel 100% zeker. Ja, dat zou ik, moet ik, nou ben ik een beetje aan het kijken van hoe moet ik dat voor elkaar krijgen, weet je. Ja. Af en toe moet je geluk hebben in het leven. En je weet nooit wat achter verschuilt. Maar ja, laten weten dat je iets wil. Dat is vaak ook al een eerste stap. Dat is waar, dat klopt. Ja. En daarna loslaten, zeg ik. Wij gaan richting jou loslaten. Oké. Want we hebben een geweldig mooi interview. We hebben heel veel muziek. En dan maken we een geweldige uitzending. Ralf, hartstikke bedankt dat jij naar Bluesmoes hebt willen komen. Dankjewel. En tot ergens binnenkort. En dan staan we weer ergens vooraan. Precies. Gaan we dan wat platte praten? Ja, dan gaan we wel. Hoe weet jij het? Weet niet. Weet wel, weet niet. Niet zo netjes praten, hè? Hey.